Sorry, wat zei je? Hoe staat het leven ervoor? Ja, best jongen. Ja, mooi. Hoe is het met deze Cambuur-fan? Ja, heel goed. Ja? Gaat heel goed, uitstekend. Cambuur-fan, die hebben misschien net de beste team, toch? Ik bedoel, eerste divisie, wat is het? Dat ben ik met je eens, we zijn gedegradeerd. En, maar ik ben een positief mens, ik sta positief in het leven. En Ulte, ik heb er vertrouwen in. Wij gaan vanavond met 1-3 winnen in Helmond. Sure. En wij komen in de top 5 dit jaar. En met een beetje geluk gaan wij rechtstreeks promoveren in top 2. Maar ja, je weet nooit hoe het loopt. Nee. En, spannende tijden? Het zijn wel spannende tieren, ja. Mijn Fries is net heel best, maar ik zal het een beetje proberen. Ja, dat is goed. Ja, ik vroeger altijd op Noord, tussen de hooligans nou. Maar nu ben ik wat rustiger geweest. Ik heb een taakstrafje gehad. En, oh, vanwege de hooliganisme? Of? Ja, van de hooliganisme. Ik heb een stoeltje gegooid naar de politie met de huldiging. En ze hadden allemaal van die hoodies op en ik niet. Dus ja, ze pakten me makkelijk tussenuit. En ja, er was een busje en toen hebben ze mij in het busje gegooid. En toen heb ik drie nachten vast zitten. Ja, serieus. Ja. Waar wordt ik mijn stoeltje dan? Ja, dom. Ja, we zijn net schapen, weet je. Ik liep mee door de kudde. En ja, weet je, dan moet je op de bladen zitten. En ik heb ervan geleerd, taakstraf. Wat moest je doen dan? Ik moest bij de reclassering 40 uurtjes, een soort schroefjes moest ik tellen. En dat kwam allemaal in een bakje en dat ging dan naar de gamma, zeg maar. Okay. En ja, bijzonder. Ik zei ook, ik wil wat voor de maatschappij doen, voor de ouderen, weet je wel. Maar dat was niet mogelijk. Nee. En uiteindelijk heb ik wel een baantje eraan overgehouden van taakstraf naar baan en mag weer het stadion in. Dus winst. Ja. Ja. Veel van leerd, maar jongens, ja. Wat een verhaal, hè? Ja, wat een verhaal, joh. Ja. Want je komt ze vaak, je jerde wel vaak om, je praat vaak net met je, hè? Maar dus zei het, hoe kwamen ze die datum? Inderdaad, ik ben gewoon in een groep en ik is heel mei in die sfeer of zo. Ja, zo kerst het wel zezen, ja. Ik was met mijn... Want ik het zou zeggen, als je nou zo alleen bent, dan is het net van ik pak nog een stoel en ik geef mijn stoel gooien. Nee, klopt. Nee, dat ben ik met je eens. Net een stoel gooien, zeg maar. Nee, precies. Ja, in de kroeg een stoelendans. Maar ja. Nee, maar weet je, ja, biertje op en ja... Alleen bier, heb ik nog meer? Nee. Dat zeggen ze vaak, hè? Ja. Wat zeggen we? Ja, ik ga neusbieken? Nee, geen neusbieken. Nee. Ik ga een neefje, ja. Die zei toch van, die is Jereveen-fan, die zei van die wat zei je, snuifduven of zo. Snuifduven, ja. Of kabouterpost, zei ze ook wel eens. Ja, kabouterpost, ja. Daar vond ik net voor de lekste van. Nee, dan word je een ongelijk projectiel. En dan word je een baasje, zeggen ze. Maar ja, dat baasje kan ook andere... Ja. Nou ja, weet je, ik heb er een hoop van geleerd. En ja, ik zit nu op Oost met mijn vader. En, in het rustige gedeelte? In het rustige gedeelte. Ja? En mijn vader... Had je dan net weer een neiging gehad om een stoel te pakken en te gooien? Of, Nee, ik heb ervan geleerd. En mijn vader houdt me wat in het gereel. Een hele wijze man. Brownies en Downies ook, lekkere koffie. En, dus van mijn ouders en van mijn broer. Ja. En nee, ik hou me rustig nu. En ja, het klinkt misschien raar, maar misschien had ik dit even nodig om weer uit het dal te klimmen, zeg maar. En, misschien wel wat aanraden. Ik ga een keer mijn stoel gooien, een keer naar de reclassering gaan. Ja, ik ben niet een goede voorbeeld aan jeugd, maar ja, maar inderdaad, misschien ja, bij mij is er wel een bel of een is wel krop omgegaan, zeg maar. Ja, nou, en, een geluk bij een ongeluk, zeg ik maar. En ja. En omdat zo'n goede herinneringen erom had, dan zit ik voor het Rogsgebouw hier tegen. Ja, dat is ook wel toepasselijk weer, hè? Ja, inderdaad. Ja. Wat nou? Ja. Dat is zo goed voor mijn zware. Ja. Geweldig.